Zo, 105 tegen Mark Kaptein, denk ik. Ja, Mark Kaptein en Jan. Twee bekenden natuurlijk wel. We beginnen met een ruiten. Weliswaar 11 punten en niet een geweldige kaart, maar ja, twee azen. Koning vijfde, net aan een opening weer. Zo zie je dat als je 11 of 12 punten hebt, elke keer een beetje, nou, je moet kijken qua wat is het gevoel. Wat voor kaart heb ik? Nou, voor 3 hart heb ik een hele mooie kaart. Ik heb 2 azen, ik heb 4 hartes mee. Dat ga ik belonen. Ik heb, hoewel ik maar 11 punten heb, heb ik nu toch wel een kaart om nog te bieden. 4 schoppen is ook wel een beetje dubieus. Maar... Tom heeft in principe singleton schoppen. Nou, Mars voorzien met harten. Wie weet plakt hij er nog een vast als hij een mooie kaart heeft. Daar zou ik zelf niet ontevreden van worden. Zelfs terwijl ik maar 11 punten heb en nu vrijwillig op 5 niveau bied. 4 keer harten niks, wat eerst echt een dubieus punt in mijn kaart was, is nu ineens hartstikke mooi. Dus ik ben benieuwd wat Tom heeft. Nou. Ja, dat is op snit. 5 harten. Hopen dat ruiter aas bij Mark zit. Dan zit zowel klaver koning goed. Dus dat is goed nieuws voor 5 harten. En dat is goed nieuws voor 4 schoppen. Nou, wat moet Tom doen? Tom moet harten azen uitpesten. En dan kan hij de klaver snijden. Kleintje naar de 10. Stel je voor dat dat goed gaat. Kan hij naar klaver aas. En dan klaver vrouw voor. Om nog een keer te snijden. Nou, verder niks te doen. Dus het is voorlopig gewoon eerst troef proberen te trekken. Misschien nog proberen een ruiter te stelen. Dus ik verwacht bij Jan nu schoppen na eigenlijk. Dan kan Tom troeven. Een keertje troef trekken. Misschien gelijk ruiten naar de heer. Als dat werkt, dan ben je binnen. Kun je gewoon klaver aas, klaver 10 spelen. Werkt dat niet, dan zul je die klavers nog moeten snijden. Dan heb je net entrees genoeg voor. Dus dat is denk ik, dit is niet goed, denk ik. Want er is helemaal geen haast om klaver naar de 10 te spelen. En eerst troef trekken, dan een ruiter proberen te stelen. Want Jan weet dan nog niet dat 1 ruitenslag genoeg is voor downs. Dit is helaas niet goed afgespeeld door Tom. Maar het is lastig. Lastig om te zien, maar je moet goed je kansen combineren. En hij had troeven genoeg, dus hij kan 1 keer troef trekken. Ruiten spelen, stel je voor dat gaat mis. Kan hij daarna nog naar zijn hand om klaver te snijden. En daarna nog een keer naar zijn hand om eventueel klaver te snijden en vrij te troeven. En dan zijn de klavers hoog. Even kijken wat het... Ja, zeer waarschijnlijk dat hij de ruiten had gezakt, denk ik. Maar is ook weinig te winnen met ruiten zakken. Dus het is veel beter om ruiten aas te pakken. Dus misschien had hij dat wel gedaan. Als die ruiter aas boer klein had gehad bijvoorbeeld, had hij zeker ruiter gezakt. Denk ik. Nou, als je eerst klaver naar de 10 speelt, als je al weet dat die slag binnen is, ja, dan gaat Jan niet het risico lopen op laten halen. Dan pakt hij gewoon 1 down, zoals hij nu ook sowieso deed. Even kijken. Nou, ik heb... 19 punten, een reverse. Ik zou 1 schoppen kunnen bieden, maar voor de makkelijkheid bied ik 2 schoppen. Dat
zo in dit geval, juist omdat ik de mogelijkheid heb tot één schoppen, is dat echt een sterke kaart. Dus eerder 18 plus dan 15 plus. Oftewel, een jump reverse is eigenlijk altijd munch forcing. Altijd 18 plus, ongeveer 19 plus. Terwijl als je een klaver opent, partner biedt 1 schoppen en je biedt 2 ruiten of 2 harten, dan kan dat wel eens 15 punten zijn. Nou, 3 harten vraagt om een stop. Die heb ik niet echt, maar ik heb ook geen goede kaart om iets anders te spelen. Misschien 4 schoppen, maar hoort een klein van harten lijkt heel erg op sans. Dus daarom bied ik maar 3 sans. Maar ik ben natuurlijk niet blij mee om 3 sans te bieden zonder stop. Maar het lijkt mij op dit moment het beste wat je kan doen. Nou, 3 sand zit ik in. Dat is een heel makkelijk contract zo. Harten snij ik naar de veilige hand. Ik heb slagen over. Dus het gaat alleen om te kijken hoeveel overslagen ik heb. Tom heeft een lastige hand om te bieden na reverse. Misschien is 4 sands een beter bod. We hebben wel erg veel punten voor dit bidverloop. Nou, we proberen alles af te rammen, maar we zullen het wel zien of die laatste klaver hoog is, ja of nee. Lijkt het niet op. Ja, toch wel. Die zaten gewoon 3-3. Ja, maar omdat ik 18 plus heb, probeerde ik net uit te leggen, dan en een harte stop en je hebt een opening, 13 punten. Dat is absoluut genoeg om 4 sams te bieden. Daar had ik dan op gepast, in dit geval. Op een gewone reverse was het lastig geweest. Als ik 15 plus had, dan heb je eigenlijk net te weinig om 4 sams te bieden. Je hebt geen fit, dus dat is heel ongelukkig. Want anders kun je gewoon 3 klaver bieden of 3 ruiten bieden als je een goede kleur hebt. Forcing is dat. Maar goed. Terug naar het volgende spel. Heel bijzonder geboden. Azenvraag is voor watjes. Om zo te zien. Heel bijzonder 3 ruiten opening en heel bijzonder 6 ruiten. En als ik zeg heel bijzonder, dan is dat geen compliment meestal. 3 ruiten is op zich wel je kaart. Je hebt veel ruiten, 7-3-0. Alleen dat is gewoon veel te sterk wat mij betreft. En 6 ruiten, ja, dat is sowieso geen bieden wat mij betreft. Maar goed, het is inderdaad lastig als je geen afspraak hebt.
Dus misschien is het wel heel praktisch voor hen. Maar op zich zou je best ASE-vragen mogen afspreken. Alleen is het wel leuker dat je op preemptieve openingen ook bijzondere ASE-vragen kan spelen. Dus het zij zo. Dit was in ieder geval een prima eindcontract. Dus waar hebben we het eigenlijk over? Even een kleine pauze. En dan op naar ronde 6. 6, 6.